Welkom op de 23e Mars voor het Leven, georganiseerd door Stichting Schreeuw om Leven. Hello. Dag. Is it on? Okay. Oh, thank you for coming and thank you for listening here for a few minutes. Dank u dat u gekomen bent en dank u dat u een paar minuten wil luisteren. It's a great honor to be here in your beautiful country. En het is een grote eer voor mij om in uw mooie land te zijn. And I'm very proud of you and your courage that you're showing today so publicly. En ik ben blij en dankbaar dat u vandaag de moed toont om u zo in het openbaar uit te spreken. Unless you know that we are caught up in a spiritual war. Tenzij we ons beseffen dat we gevangen zijn in een geestelijke oorlog. And that God is with us. En dat God met ons is. I know there are some within the pro-life community. En ik weet dat er sommigen zijn in de pro-life beweging. That want to separate abortion and God. Die graag abortus los willen maken van het geloof in God. They're afraid of being called extremists. Ze zijn bang om extremisten genoemd te worden. But the only way to have life overcome death is Jesus. Maar de enige manier waarop het leven de dood kan overwinnen is door Jezus. So I come in his name. Dus ik kom ook in zijn naam. I am his girl. Ik ben van hem, ik ben zijn meisje. And I'm adopted. Ik ben geadopteerd. Oh, and thank you for translating. I never thanked you. Dank voor de vertaling. And my biological parents were just 17 years old. En mijn biologische ouders die waren net 17 jaar oud. My biological mother went to a Planned Parenthood, of all places. En mijn biologische moeder ging naar een abortuskliniek van Planned Parenthood. They said, you're too young to have a child. You need to have a late-term saline abortion. En ze zeiden, je bent te jong om nog een kind te hebben. Maar de zwangerschap was al ver gevorderd, dus het zou een late abortus worden. This burns a baby inside and out. It suffocates and blinds the child. And then she's to deliver a dead baby within 24 hours. Wat er gebeurt is dat die baby van binnen en van buiten verbrand wordt. En vervolgens stikt het. En dan moet het binnen 24 uur moet het toch nog via een geboorte ter wereld worden gebracht. I was being burned alive in my mother's womb for 18 hours. En zoiets duurt 18 uur. Ik werd 18 uur lang verbrand terwijl ik in de baarmoeder van mijn moeder was. I was born in an abortion clinic in Los Angeles. Uiteindelijk werd ik geboren in die abortuskliniek in Los Angeles. Not in a hospital. Niet in een ziekenhuis. And not with any love. En niet met liefde ontvangen. Except the love of God. Behalve die liefde van God. When your father and your mother forsake you, the Lord will take you up. En als je vader en je moeder je verlaten, dan is het de Heere die je opneemt. And when I think of my birth, I often think of the story of Shadrach, Meshach and Abednego. En als ik denk aan mijn geboorte, dan moet ik ook vaak denken aan dat verhaal wat we net hoorden over Shadrach, Meshach en Abednego. Because there was one like the Son of Man in the midst of the fire with them, but the fire did not harm them. Want er was er één, als de Zoon des Mensen, die in het midden van dat vuur was, met hen. En dat vuur heeft ze geen schade gebracht. And it did not burn me. En het heeft mij ook niet verbrand. Praise the Lord. En daar danken we de Heere voor. Now, pro-choice people love to say that I am lying because my skin is not burned. De mensen die voor abortus zijn, die zeggen, ik lieg omdat mijn huid niet verbrand is. I have a feeling that so many of them, even if they saw my skin burn, would still deny what I am saying. Ik denk dat velen, ook al zouden ze hebben kunnen zien dat mijn huid verbrand is, dat ze dan nog niet het zullen geloven en het zullen proberen te ontkennen.
But to their great irritation, I have something called medical records. Maar tot hun ergernis is er ook nog zoiets als mijn medische geschiedenis. And it says on them, born during saline abortion, 6 a.m. En daar staat op geschreven dat ik geboren ben tijdens zo'n abortusprocedure. But because so many of them don't want to acknowledge God, it never crosses their mind that God may have shielded me and done a miracle and kept me safe. En omdat ze God blijven ontkennen en niet willen erkennen, sluiten ze zich er ook voor af dat het mogelijk is geweest dat God mij bewaard heeft te midden van dat alles. I'm not angry with pro-choice people. Ik ben niet boos op de mensen die voor abortus zijn. I'm here to share Jesus with them. Ik ben hier om Jezus met hen te delen. I have forgiven my biological mother as well. Ik heb ook mijn biologische moeder vergeven. I have met her and told her so. Ik heb haar ook ontmoet en ik heb haar dat verteld. She came to an event that I was having without telling me. En ze kwam naar een bijeenkomst waar ik sprak, zonder dat ze het me van tevoren verteld heeft. And said, "Hi, I'm your mother." Toen zei ze, hoi, ik ben je moeder. And I began to pray in my heart, Jesus, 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 help me, Jesus. En op dat moment bad ik in mijn hart, Heer Jezus, help me alstublieft. And I said, I forgive you, I am a Christian. En toen zei ik vergeef u, ik ben een christen. She refused my forgiveness like this. I don't want your forgiveness. En ze weigerde dat door op zo'n manier te reageren daarop. And then I offered it again, and she repeated herself, her refusal to accept it. En ik zei dat nog een keer, ik vergeef u voor wat u hebt gedaan. En ze reageerde op dezelfde manier naar mij. And then it came to me that I am incredibly valuable to God. It came into my heart. En toen werd ik me ervan bewust dat ik enorm kostbaar ben voor God. And that I don't have to stand and listen to someone disrespect and dishonor my life. En dat het niet nodig was dat ik naar zo iemand luisterde die me eigenlijk verachtte en mijn leven verachtte. I say this to you because you don't have to be defined by where you come from. Ik vertel dit jullie allemaal omdat je niet bepaald wordt wie je bent door waar je vandaan komt. You don't need to be a victim. Je hoeft geen slachtoffer te zijn. You can be a victor Je kunt een overwinnaar zijn in Jesus. in Jezus. I say his name a lot, Ik noem de naam van de Heer Jezus vaak. to the great vexation of many. En dat stoort veel mensen. I have the gift of cerebral palsy. Ik heb de gave dat ik een slechte ruggengraat heb. Oh, een hersenverlamming, pardon. No problem. You have the more difficult job. Ik heb een moeilijke taak. It was caused by a lack of oxygen to my brain while I was surviving an abortion. En die hersenbeschadiging die is ontstaan doordat ik tekort had aan zuurstof tijdens die abortus. I would not be disabled had I not survived an abortion. Ik zou niet gehandicapt zijn als ik niet die abortus overleefd had. You can imagine how horrified I feel when I hear the argument, if the baby is disabled, we need to terminate the pregnancy. En je kunt je voorstellen hoe ik me voel als ik dat argument hoor. Ja, die baby die zal gehandicapt zijn of die is gehandicapt. En daarom is abortus nodig. Who does that sound like? Hoe klinkt dat? Adolf Hitler. Dat is toch precies hetzelfde als we met Adolf Hitler hebben gezien. Who are you, healthy person, to look at me and try to determine my quality of life? Wie ben jij als gezond persoon om voor mij te bepalen wat mijn kwaliteit van leven is? I believe that we have forgotten that it is often from the weakest among us that we learn something we are sorely lacking in, and that would be something called wisdom. En
We vergeten vaak dat het van de zwakste, van de minste is, waarvan we zoveel kunnen leren. Dan vergeten we iets, dat is wijsheid. I believe that we have forgotten the beauty of adversity. En ik denk dat we vergeten zijn wat de waarde is die ligt in verscheidenheid. I watch people every day with all of their capabilities. Ik zie elke dag mensen met allemaal verschillende capaciteiten en mogelijkheden. Live in misery. Ook mensen in ellendige situaties. They don't have the joy that I have because I need Jesus to walk, to balance, to move, to function. En die mensen in ellendige situaties, die hebben niet die vreugde die ik heb. Want ik heb Jezus nodig. Voor elke stap die ik zet. Voor elke buiging. Als ik ga zitten, als ik opsta. In elke situatie. You see, cerebral palsy is a gift because it is part of my sermon in this world. Ik noem die handicap die ik heb een gave, een gift, een talent. Omdat ik dit nodig heb voor mijn dienst hier in deze wereld. Because the heart of many has grown cold. Het hart van velen is koud geworden. But when you limp in front of them and you show them your weakness, Maar als je daar aankomt gestrompeld voor hen, dan toon je je zwakheid. they'll listen to Jesus. They'll listen to who he is. En dan luisteren ze naar Jezus. Ze luisteren naar wie hij is. So if I have to limp all the way to heaven, Dus als het voor mij nodig is om de hele weg naar de hemel als een kreupele te gaan, so that one person might be free in their soul, zodat één iemand bevrijd zal worden in zijn ziel, I would do it all again. dan zal ik het nog een keer willen doen. You are loved by God and not forgotten. Je bent geliefd door God en niet vergeten. He smiles on you. Zijn glimlach is op je. Men, listen to me. Luister naar me. Mannen, You are made for greatness. je bent gemaakt voor grootheid. You are made to defend women and children. Mannen, je bent gemaakt om vrouwen en kinderen te verdedigen. Not be passive as we are being harmed. En niet passief en stil te zijn als wij schade toe worden gebracht. So thank you for standing and coming, men, and doing what you are born to do. En dank u dat u hier staat, mannen. En dat u doet waartoe u geroepen bent om te doen. Thank you for defending us. Dank u dat u ons verdedigt. It's what you are meant to be. En dat is wat je behoort te doen als man. So many young men are told today that they can just use women and walk away. Zoveel mannen krijgen vandaag te horen, jonge mannen, dat ze vrouwen kunnen gebruiken en simpelweg met hun leven verder gaan. But young men, you are made for honor. Maar jonge mannen, jullie zijn gemaakt voor eer. All men, you are made to be honorable. En jullie moeten een eerwaardig, een hoogwaardig leven leiden. Alle mannen. I challenge you to this today. En ik wil die uitdaging bij jullie neerleggen. The women are waiting for you Vrouwen die wachten op jullie. to save the day. Om werkelijk een verandering te maken. So thank you for coming. Dank dat u allemaal gekomen bent. Now, I've been told that how do I say this? Mij is verteld dat, hoe moet ik het zeggen? Americans were very like, yes, all this. Er is mij gezegd dat Amerikanen die zijn uitbundig. But I think all of you, I want to just ask you a favor as an American. En als een Amerikaan wil ik jullie To graag een verzoek doen. To maybe do something you're not used to doing. Om misschien iets te doen wat je niet gewoon bent om te doen. How do you say the word victory in Dutch? Hoe zeg je het woord overwinning victory in het Nederlands? Overwinning. Okay, now,
If you'll do this for me, it will make me so happy. And you gotta get a picture. Okay. Als jullie dit voor mij zouden willen doen, daar zou ik heel blij van worden. Because we are here to honor God. Omdat we hier zijn om de Heere God de eer te bewijzen. Because He is victorious. Omdat Hij de overwinnaar is. Because you are doing that is something contrary to the culture. Omdat u hier iets doet wat rechtstreeks ingaat tegen de cultuur. You are on the winning side. Daarom bevindt u zich aan de kant van de overwinnaar. And I think you should shout. En ik denk dat u dat daarom moet uitroepen. So that the city can hear. Zodat de stad het kan horen. Victory in Dutch. In het Nederlands. And I think on the count of 3, with your fists in the air. Okay, victory in Dutch. We doen het met elkaar. We zullen zeggen overwinning nadat we met z'n tot 3 geteld hebben. 1, 2, 3. Overwinning! God bless you. God zegene u allen. Dank u wel.